orgel. En dan... Oh, dat is dit. Nee, nee, wait. Ik was zo heel ik was heel en ik at en ik at. Toen kon ik spelen, toen kon ik spelen. Ops. Toen kon ik spelen en toen kon ik spelen. En ik vroeg ik kon. No, don't do Dat that. was mijn huisje, dat was mijn huisje. Okay. Later, Later, hè? dat was mijn huisje, dat was mijn huisje. En ik dacht, dat zijn er. En dan morgen, en morgen. En ook morgen, en ook morgen. En nog een keer huis. En ik kon vliegen, en ik kon vliegen. En You're ik done. vloog naar de en ik kon vliegen, en ik kon vliegen. En ik vroeg niet kon.